De jeugdbanken willen dichter bij de mensen staan, bijgelijks toch iepen dagen te organiseren. Maar leerlingen van de middelbare scholen komen daar meestal net op aan. Dus moet de jeugd naar de scholen. En wat is dan geschikter om te praten over de gevaren en de consequenties van het gebruiken van social media? Het lijkt allemaal heel erg onschuldig en leuk en grappig, maar ze hebben niet door wat voor een enorme verspreiding dat materiaal kan krijgen. En dat komt hun als een boemerang weer tegemoet. En de gevolgen kunnen heel ernstig zijn. De filmpjes die de jeugd bij hem had over de gevaren van social media hebben een vlot karakter. Maar het onderwerp is serieus genoeg. Ik heb een probleempje. Als ik niet, een vriendinnetje van mij. Zij is zo ontzettend dom geweest om naaktfoto's van zichzelf naar een of andere vagenboy te sturen. En het erg is nu dat ze nu gewoon echt overal rond kan gaan. Ja, als je daar zo over nadenkt, dan is het eigenlijk... Ja, dan moet je eigenlijk wat bewuster van zijn wat je dan post en zo. Want dat gaat er natuurlijk eigenlijk niet meer af. Maar ja, ik denk dat gewoon mensen van mijn leeftijd, die hebben meer zoiets van, nou, ik zie het wel. Dus ja, het komt wel goed, denk ik wel allemaal. Maar ja, daar moet je eigenlijk wel iets beter over nadenken, ja. Echt nee is het net wat de leerlingen zeggen. Maar hoe de omvang van de consequenties hebben ze vaak net nagedacht. Het was wel interessant hoe dat werkt met recht. Want ik weet wel hoe het met het cyberpesten gaat en zo. Maar ik wist niet hoe het allemaal zat met hoe strafbaar het is en dat soort dingen. Het is wel interessant om te zien hoe strafbaar het eigenlijk is en hoe erg het eigenlijk is. Want ja, dat realiseerde ik me wel wat minder dan ik dacht, ja. De leerlingen mogen zelfs de toga omdwan en varjochter spelen. Hoe voelt dat, zo'n toga? Nou ja, het voelt wel heel officieel. Officieel? Ja. Nou, onderin is elke niet in het eens over het nut van deze bijzondere les. Ik heb casus uitgedeeld, die hebben ze leuk besproken met elkaar. Ze kwamen ook tot hele goede oordelen. Dat erg leuk om mee te maken. Ja, ik vind het heel interessant, ja. Leer je er echt wat van? Ja, ik denk het wel, ja.